Misschien was je er zelf bij, je hebt er zeker over gehoord. In 2019 won schutterij Sint-Willibrordus Meyel het Oud-Limburgs Schuttersfeest. Een mooie prestatie die ook een tegenprestatie vraagt, namelijk het organiseren van het volgende OLS. In 2022 is het dan eindelijk zover. Maar wat komt daar allemaal bij kijken? We bezochten het OLS-terrein met Mai Steen, Willy Schers en Leo Kupers. Nou, het is in ieder geval mooi om te zien dat de organisatie opnieuw de energie heeft opgebracht om dit grootschalige evenement te organiseren. Ondanks de teleurstelling van het niet doorgaan in 2020 en 2021 zijn ze toch opnieuw met veel enthousiasme aan de slag gegaan. En ja, ik denk dat dat ook wel een kenmerk is van de veerkracht van het dorp Meyel. Mijn rol als vergunningverlener is een stukje adviseurschap. Uiteindelijk proberen we samen de plannen zodanig binnen te krijgen van de organisatie, zodat die doorgezet kunnen worden voor advies. Want al die plannen die zij maken, en het is best veel, die gaan dan naar de veiligheidsregio. Daar zit de brandweer in en het GOR, de geneeskundige diensten. De politie krijgt ook de plannen, maar ook intern de werkgroepen bij ons in huis, want we hebben ook onze eigen werkgroepen. Nou, die gaan die plannen beoordelen. Die geven daar een advies over of een aanvulling. Nou, en dan komt alles bij elkaar uiteindelijk in een vergunning. Dat is een heel traject van, ik kan wel zeggen, maanden. Ik ben verantwoordelijk voor trein en techniek en het is een behoorlijke klus om dit OLS te organiseren. Er is een federatie voor opgericht en binnen die federatie hebben we diverse werkgroepen. En één daarvan is trein en techniek en daar mag ik dan voorzitter van zijn. Wij maken eigenlijk in het weiland een nieuw dorp. Wij leggen riool, wij leggen waterleidingen, wij bouwen tenten, wij plaatsen units, wij plaatsen schietbomen zoals je hier ziet. Wij richten het hele dorp in en vervolgens mogen de evenementen gebruik maken van dat dorp. Ja, de planvorming die is ook zo ingericht dat zij precies weten wat ze moeten doen. Ik noem bijvoorbeeld een scenario schrijven. Wat doen we als het slecht weer is? Ja, dan zul je als organisator moeten kijken van ja, hoe gaan we daar dan mee om? Stel nou, het terrein is niet begaanbaar. Hoe gaan we dat dan allemaal regelen? Moeten we platen leggen? Moeten we houtsnippers leggen? Maar dat geldt ook voor het verkeer. Stel, er gebeurt ergens iets, dan zijn zij ook verantwoordelijk voor de verkeersstromen. En zij moeten ook zorgen dat de verkeersstromen zo lopen dat bijvoorbeeld alle hulpdiensten ook op de plekken in en om Meyel, maar ook op het evenemententerrein natuurlijk, terecht kunnen. En dat doet allemaal die organisator. Dus niet alleen verkeer en veiligheid en toezicht, maar denk ook aan water, riool, aan afvoer, aan sanitair, het bouwen van de tenten. Dat is allemaal van de organisator, dus een hele klus. Er zijn heel veel zaken die moeten gebeuren. Het is echt een complex gebeuren. Als je zo'n OLS wint, dan is het even echt feest. Maar vervolgens, dan moet je echt aan de bak als vereniging. Daar zijn we dus ook al heel lang mee bezig. Er is sprake van een goede samenwerking. Dat geldt ook trouwens voor veel collega's van ons, die zeg maar, ieder vanuit hun eigen invalshoek advies geven. Denk daarbij aan de buitendienst, als het gaat om het leveren van hand- en spandiensten in het veld. De collega's van openbare ruimte, zoals verkeer, groen en het beheer van de wegen en de bermen. Maar ook communicatie, representatie en ja, ik denk niet in de minste plaats openbare orde en veiligheid. En dat alles maakt dat we er met z'n allen samen met de organisatie een mooi evenement van willen maken. Het wordt echt een geweldig evenement. En als we dit weer krijgen wat we vandaag hebben, dan is het helemaal top. Het wordt top. De schietbomen staan inmiddels, de leidingen zijn gelegd. Meyel loopt met alle vrijwilligers al behoorlijk warm voor het OLS. Waar het deze zomer in Meyel dus om draait, is het raken van mensen en missen van bulkes. Het OLS in Meyel, der Rachtau.